In het eerste weekend van het jaar 2024 zijn er bij de verschillende verenigingen hier in de regio prinsen, jeugdprinsen en zelfs ook jeugdprinsessen uitgeroepen. Op 5 januari is op Boshoven bij vastelandvereniging de Brugwachters jeugdprinses Janne uitgeroepen. En op 6 januari was het dan prins Luc de eer om ook zich uit te mogen laten roepen. En Luc is hier en is kapot zenuwachtig, want hij heeft al heel veel jeugdprinsen hergebracht. Dus, dus ik ga nog ook echt ontiegelijk veel vragen stellen. Allereerst welkom en natuurlijk allebei een dikke proficiat. Janne, wie fijn is het om eigenlijk te kunnen zeggen, hoppa, ik ben hem. Ja, dat is keifijn. Dat geloof ik. Ja. Dat geloof ik. En dat gaat denk ik ook voor Luc. Ja, dat is een grote droom dat uitkomt wat dat betreft, ja. Ja, nee, dat denk ik inderdaad ook. Laten we even teruggaan naar wie lang geleden, Janne? Want wanneer zijn ze zich komen vragen? Begin september vorig jaar. Nou, kijk. Dus dat was al op het tijd. En ja. Kunt ze zich nog een beetje herinneren wie dat ze zich gevraagd hebben? Ja, want zij was papa en mama gebeld. Alleen toen lag ik al in bed. Dus toen moesten ze de volgende morgen mij aan het ontbijt vragen. En toen zei ik natuurlijk ja. Ja. En dat was natuurlijk voor dich ook een hele grote droom. Zeker, ja. Kijk, nou, dus, en deze is in ieder geval in vervulling gegaan. Dus dat neemt niemand zich meer af. Ja, en jij zegt het eigenlijk al, hè. Dit is een droom. Ook geen onbekendje wat dat betreft bij de Brugwachters. Want ik zeg al, je ziet met wat vuurgangers in ieder geval van Jan geweest. Dus je kost de week, je leeft al automatisch heen en toe en alles. Dus, maar ook terug natuurlijk een droom. Wie lang komen we bij je terug? Bij mij was 6 september, wie ik met mijn vriendin Brett terugkom van vakantie. Ik zou nooit bij God niet meer weten hoe we eigenlijk naartoe zijn geweest. Maar daar stonden ze me in de aankomsthal in Düsseldorf op te wachten, die mannen van de Prinsbegeleiding. Met die grote vraag. Nou ja, ik heb eigenlijk niet overlaag in de gang ja gezegd. Zo was gauw geregeld. Maar was er ook de bedoeling dat ze zich komen ophalen? Of dat, Nee, ik zou toch echt de oorlog van Brett zou je nog eens ophalen en terug naar het bos rijden. Maar daar werd je toch even een klein beetje vertraging op aangebracht. Ja. En met wie gooi je met elkaar in overleg? U bedoelt je Brett en ik? Ik ga je al gezegd voordat ga ik in overleggen. Maar gelukkig gaan we het er al ver van tevoren wel een keer over gehad. Brett wist dat met een droom hoor. En die zit er zelf ook achter. Zelf ook echt een vaste lovensbiest. Dus dat scheelt. Dat was in gang goed. Ja, niet dat je herrie in de tent hebt. Nee, zeker niet. Dat scheelt in dat kan niet meer goed. Ja, nou, dus we zijn in ieder geval bij al een hele tijd over teruggegangen. Ja. Dan gooi je een heel traject door. Want er moet van alles geregeld worden. Er moet een muts gepast worden. Ja, dat ze er een vrucht in hebben gevonden. Is natuurlijk is een wonder dus te nemen. Ook voor kan het nog een keer. Zelf is die moord. Ik moet net zeggen, dan hoef ik me geen zorgen te maken voor het gebeuren. Dus bij dat moet ook langer gebeuren. Maar daar die moet je over gaan nadenken. Een divisor, adjudanten. Wie hebben ze dat ervaren, Janne? Dat hele traject? Ja, wel ziek. En was wel leuk om allemaal te bedenken en zo. Ja. Want daar helpen ze zich natuurlijk ook heel erg goed bij. Ja, zeker. Ja. En als ze er een beetje op terugkijkt, hè, ik zeg van dat is leuk, dat is chic. Maar dan komt er ook nog een ander ding bij en dat moest echt in de mond gooien, hè? Ja. Wie is dat afgegangen? Dat was nog niet zo makkelijk, want ik moest het voor ons opa en oma wou ik het geheim verrooien. Dus dat was wel... Dat was denk ik het moeilijkste van allemaal. Ja, zeker. Maar dat is de schoenen alleen maar op het moment dat ze uitgeroepen werd. Dat ze ook echt kon zeggen, hé ben ik dan. En zou Luc er wat moeite mee hebben gehad, denk je, of om het stil te houden? Ik denk het wel. Ja, in ieder geval nog dikker, denk ik. Dus, dat was misschien nog wel het allermoeilijkste. En zeker die moorden van Jan heeft me toch dik lastig gemaakt. Maar dat is heel lastig. Maar het is dan al allemaal dubbel en dik weg. Ja, ik heb al eens iedere prins gehad die inderdaad dan jeugdbegeleider van MSC, maar dan vervolgens ook als prins uitgeroepen. Weer is natuurlijk ook een beetje dubbel, hè, denk ik. Want je gooit natuurlijk een traject met een jeugdprins of een jeugdprinses in. En jij zit ondertussen ook nog een ander traject in het gewoon. Dat is misschien eigenlijk nog wel het allerleukste ding. Dat het uiteindelijk betrokken geweest bij wie we Janne gingen vragen en die hele voorbereiding van Janne. En dan zit je dan aan tafel en dan huurt je af en toe dingen en denk oh wacht, dat moet ik zelf misschien ook nog eens gaan doen. Ja. Maar wie heb je dat voor jezelf allemaal goed gedaan? Want je loopt dat traject natuurlijk door. Je loopt je eigen traject door. Gewoon dubbel zwaar werken. Gewoon dubbel zwaar werken. Mensen zien me geen ramp, want ook die voorbereiding bij de jeugd, dat ligt toch eigenlijk altijd mijn hart. En dat vind ik keileuk om te doen. Maar het is inderdaad wat extra tijd. En je maakt af en toe wat langere nachtjes door. Dat je soms nog wat eigen dingen aan doen zit. Maar dat wisten we van tevoren. Ja, dat heb je er geen voor over. 100 dan 11% moet je dan zeggen. Hè? Dat moet ik zeggen. Ja, als vast een biersmot dat. Precies. Laten we even naar de uitroeping gaan, Janne. Want dat is natuurlijk ook even een spannende dag. Ja. Wie hebben ze die dag beleefd? Dat was wel een van de chicste dagen. Want
kost eindelijk zeggen. Mhm. En En weet ze nog weer met z'n het allerlaatste hebt verteld? Van hey, over een paar minuten dan... of vanavond kon ik de jeugdprinses weer. Weet ze dat nog? eigenlijk had ik het voor de meeste mensen wel tot eigenlijk... Tot het moment zelf Ja, echt stil gooien. ja. Nou ja, dat is wel... dat is knap, hoor, want dat lukt natuurlijk niet iedereen. Ik kan me voorstellen dat er heel veel andere jeugdprinsen of jeugdprinsessen zijn die echt nog even een half uur van tevoren tegen opa en oma zeggen. Straks ben ik het. Dus met dat heb ze dan in ieder geval goed gedaan. En jij, dat is immers als allerlaatste verteld, Luc. Ja, uiteindelijk wel. Ik heb den dag mijn eigen uitroeping, dat was voor mij toch wel een helse dag. We zijn smijs bij Janne gewoon versieren. Nou, daar stond ik nog heel anoniem, de jeugdbegeleiding nog niks in de gaten. Op een gegeven moment gooi je 's middags nog een generale repetitie van de Wechterbond te middag. Er zit nog een collega jeugdbegeleider, is eerder van ons niet, dan hou ik op een gezicht. Ik zeg, nou, dat hoeft niet, Raf, dat hoeft niet goudje weer. En uiteindelijk toen gaan de uitnodigingen eruit gemaakt vanavond zijn, toen werd je mijn voetbalteam uitgenodigd. Nou, toen was bij de meeste mensen toch wel wat kwartjes te vallen. En toen het eigenlijk vlak voor mijn uitroping belde Stefan Wolter op dat hij daar had ook gehuurd. Dat in ieder geval het voetbalteam uitgenodigd was. En dan zag ik, zie het niet. Dus kun je misschien volgende week op de winst van de Prins komen zingen. Dus daar heb ik het als laatste van tevoren verteld. Ja. Maar verder ook niet eens. Heb je wel een beetje spanning gehad de laatste dagen? Nou ja, het verschrikkelijkste vond ik dat ik moest natuurlijk van tevoren ook met Janne de bühne op. Die moest ik nog voorstellen, de avond. En daarna moest ik nog een klein half uur in de zaal staan. Nou, dat heeft voor mij wel 2,5 uur geduurd. Het was verschrikkelijk. Ja. Maar daarna was ik heel blij dat ik achter zat. En goudig uitkoos. Ja. En toen was Maar het dan vuilt er wel iets van de gaten. ja, op het moment dat ik achter stond was ik weer helemaal rustig. Maar daarvoor, dat ongeveer voor dat ik uiteindelijk in de zaal heb doorgebracht, dat was echt een verschrikking wat dat betreft. Ja, kan ik me voorstellen. Ik zie nog iets nieuws bij de brugwachters, want dat heb ik in de afgelopen jaren niet gezien. En daar sta je in een hele schone scepter in de rangetje. Dat klopt. Wim van der Twee, ik weet niet Wim van der Twee er iets over kan vertellen. Want Dat het is is, zeker doen, Jan, of zal liggen doen? of samen mogen ook. Ja. Ja. Het is een brugwachter. Mhm. En hij zit bij de brug te wachten. Dus, Inderdaad. En Met een kleine sleutel in zijn hang. Juist. Ja. De vorige scepters die waren toch wel aan vervanging. Toen we gelukkig zijn weer de eerste die met een nieuwe scepter mogen lopen. Ja, nou ja, dat ziet er in ieder geval hartstikke leuk uit. Dus dat ook weer schoon dat je nou weer de komende jaren bij Fruit Kids. Zeker, voor de En, opvolgers. maar wat wil je zo niks gaan gaan denken? Ja, dat valt op zich wel mij. Ik denk een kilo of 200 en dan zie je er wel. Leuk voor de adjudant ook. Ja, Hè? daarom, Dus, daarom. zou je pin in een nek moet hebben met die medailles, dan Precies, ken die moet de rest adjudanten er ook dat aan ding hebben. Ja, verslijpen. dat moet ik zeggen. Dat Nee, moet het ik valt zeggen, mij tegen een kilo of 2. Ja. 3. Dus dat is goed te doen, Janne. Ja, zeker. Kijk, nou, dat scheelt in ieder geval. Ja, ik zei er al een beetje net, hè, medailles, die creëren ook, maar die had je zelf ook een mogen ontwerpen. Janne, vertel eens, wat is het voor een medaille hebt? Ik heb een medaille en die heb ik ingesteld in de orde van de Hossende Scouts. Want ik ben natuurlijk een echte scout en veel je met al mijn adjudanten ook van Hossen. En ik stond erop met marshmallows bij een vurken, want daar hoor ik heel erg van. Ja, alles wat dus met scouting te maken heeft, eigenlijk kun je wel echt goed terug in die medaille. Ja, Nou, ja, dat is in ieder geval al erg schoon. Ja, en die grote collega, die heeft wat groeters om zijn nek hangen. Ja, En het heeft het niet alleen om zijn nek hangen, maar heeft er ook op zijn naast stond. dat kun je inderdaad wel zeggen. Ja, ik heb deze waslontje de orde van de grote glazen. Ja, ik denk de mensen die toe zitten te kijken, die weten wel ongeveer hoe dat vanaf komt. Als ze nog meer naast kijken inderdaad. Drinken met die dagen allemaal geen grote glazen. En ik dacht, ik doe even in de vorm van de bril. Dan ben ik niet ten eindige met een bril, met even deze vastlovens. En dan ga ik me vorig jaar nog eens schuurtje. Zag iemand van die mannen van de Rot van 11. Is toch zuntje, die medailles van die grote prins, die ijzeren deurdinger. Nou, op als won zich, dan verdwijnen die bij gauw op zolder in een kistje is. Ik denk van mij, dat moet toch een beetje praktisch zijn. Dat hij nog steeds overal in de keukenlaai ligt. En daarom heb ik er nog een opener in laten verwerken. Het deurt het perfect. Pas jou nog fijn bij mijn speciaal weer dat ik heb laten maken. Dat je hem door mij open kunt maken. Er zijn nog maar 18 duurtjes over op. Nou. Dus als zij weet, 12,50 besteunen er de jeugd van de brugwachters mij. Dus ik
Ik heb hem speciaal voor mij genomen, mogen ze hem willen, maar dat regelen we nog een uitzending wel. Kijk, je zit in ieder geval een fijne vent. Dus, Zeker. Maar nee, wel goed gedaan. Ze kan nog bij mensen zeg maar ook nog in de brillenkoker verdwijnen van de zon. Ik weet niet of dat ze dat formaat brillenkoker hebben, maar wie er moet Nou ja, het als ze wel vruchten een bril hebben, lukt dan moet dat Ja, toch... daarom. Ja, hij is in principe op ware grootte, dus... Ja, nou ja, kijk, dat is inderdaad ook al zo. Ga je dan een aantal schoenactiviteiten samen gehad, denk ik, ja? Want we zijn inmiddels al een aantal weken ook aan de gang. Wat vond ze tot nu toe het leukst? Ja, eigenlijk een heel boel. Ik denk, ik vond onze receptie heel leuk. En het jeugdprinsentreffen vond ik ook heel Ja, daar heb ik een gooi verhaal over gehoord, over het jeugdprinsentreffen. Dus moet een goed feestje zijn geweest. Ja. Dus ja, ik mocht niet binnen, dus ik moet het aannemen van dicht dat het zo is. Maar dat zijn dan tot nu toe de leukste. En dan gaat er nog iets komen hoe dat ze nou uitkijkt? Ja, de optocht en zo. En het jeugdborrelbal en het chipsbal. Ja, moet je in ieder geval lekker met de jeugdkind feesten. Ja. Dat is ook heel belangrijk. Ja, jij hebt natuurlijk ook al wat dingetjes achter de rug, hè, Luc. Zeker. Ja, inderdaad, wat Jan al zegt, die receptie. We hebben natuurlijk op Bossen weer jarenlang de Bontovensgatje, terwijl je ook nog gaat hebben een meisje. Dat hebben we tegenwoordig vervangen door de vaste Lovensrevue. Wat ik een keileuke activiteit vond. Dat was superleuk. En ik wil er nog een bijzonder dingetje aan toevoegen. We zijn afgelopen zaterdagmiddag naar Martinez geweest. Daar zat onder andere nog de oudste, nog levende brukwachtersprins. Een oud-tante van mij. En eigenlijk hebben we daar in de hoeskamer met die mensen. Nou, ik vond het fantastisch om daar even te zien. Keileuk om te zien nog wat met die mensen doen. Om daar even een uurtje rond te lopen. Die mensen wat te kallen. Ja, en toen zag de oudste nog levende brukwachtersprins zit. Dronk een pilsje maar je zegt, oh, dat smaakt me toch nog net zo goed als 50 jaar geleden. Dus het was een keisgoed moment, het was erg leuk. Ja, ik moet net zeggen, maar dat is verzoeien met heel erg goed, maar ook voor zichzelf. Ja, dat was echt fantastisch. Vond ik echt heel leuk. Ja, goed, en dan gaan natuurlijk nog zat dingen aankomen voor beiden. En ik heb er eigenlijk al jarenlang niet aan getwijfeld dat de Bos over niet goed kunt. Want dat hebben ze, trouwens, dat geldt voor eerdere verenigingen, want ze geven er allemaal goed voor jetje. Dus daar maak ik me zeker geen zorg voor. Ik ga nog tot slot vragen om af te sluiten met het devies. En ja, je snapt het, Luc, jeugd in de toekomst is die eerste allerlaatste, hè? Dus jij moet beginnen. Mag ik beginnen? Jij moet beginnen. Ja, want de jeugd in de toekomst is jeugd als allerlaatste. Dat vind ik ook heel belangrijk. Dat is een keigoed idee. Dus nu gaan we met mijn devies. Met lol, feest en humor in de pan brouwen wij er een geweldige vastelovens van. Nou, kijk. Kent ze je overig? Makkelijk, Jawel, toch? Makkelijk. Wie marshmallows plekken, eigen door met hossen en kwekken. Nou, ik zeg het al, kunt je maar goed op bossen. Zeker. Ik wens je een goede vastelovend en dank voor je komst.